met allemaal jonge jongens liep je in de omgeving, overal. En tot we op Kloosterzaande kwamen en hoorden dat er militairen gevraagd werden, vrijwilligers. Het grootste deel van Oost-Zeeuws-Vlaanderen is al ongeveer een week bevrijd. Op 29 september komt er een oproep aan jonge mannen om zich aan te melden als soldaat. Deze beelden zijn gemaakt in Terneuzen, waar de opkomst groot was. Maar ook verder naar het oosten, bij Kloosterzande, melden veel mannen zich aan. Zoals Jaap Lucassen uit Hontenisse. Nou ja, in het begin denk ik wel avontuur. Maar toch ook wel met de achtergrond om de rest van Nederland te bevrijden. Dat speelde toch ook wel mee. Dan kwamen we in de buurt van Balouk en dan zagen op het slek we een motorboot zitten. Motorbootje. Met 2 mensen in. En dat bleken dus militairen te zijn, Duitsers. En dat bootje was gestrand op het slek. Dus wij aan het roepen vanaf de wal. Dat ze eruit moesten, handen omhoog en naar de dijk om. Dus dat hebben ze gedaan. En dan hebben ze gefouilleerd of er nog wapens hadden. En toen bleek dat er behoorlijk wat springstof in die motorboten zat. En die werden gebruikt om naast een schip of naast een aanlegsteiger en dan op afstand laten ontploffen. Dat schept er wel een band, maar ja, er zijn er bijna niet meer. Er waren er nou van mijn onderdeel, dus van Bataljon Zeeland, waren er 2 stuks, 2 man. Ik denk er nog vaak aan, ja. Nou zeker, als het overal, dan is het in Axel 70 jaar, hier 70 jaar, Kloosterzaande 70. Ja, daar denk ik nog veel aan.